zaterdag trekken jullie naar Torhout. Als jullie daar kunnen winnen, wenkt het top 5. Wat is je gevoel naar de wedstrijd toe? Ja, het is, ik denk dat we op een keerpunt staan. Ik denk dat als we vandaag, als we zaterdag de 3 punten kunnen pakken op Torhout, dat we vertrokken zijn voor een rustig seizoen en dan kan alles. We ambiëren top 5, we streven daar ook naar. Ik denk dat we de kwaliteit daarvoor in de ploeg hebben en ik hoop dat het er ook uitkomt. Het kleine veld van Torhout, kan dat geen obstakel vormen voor jullie spel? Het is in het verleden al gebleken dat op Torhout we niet altijd onze beste wedstrijden spelen. Met onze snelheid die we van voor hebben is dat zeker een voordeel om op een grote plein te spelen. En Torhout is natuurlijk ook gewend, heeft ook een sterke thuisreputatie, dus het zal zeker niet makkelijk zijn om daar de 3 punten. Ik denk dat we een keer moeten gaan voor die 6 op 6. We hebben dat van dit jaar nog niet kunnen realiseren, maar ik denk dat 6 op 6 op Torhout en daarna dan 7 dacht ik zeker mogelijk moest zijn om 7 op 9 misschien niet te proberen halen. Ik denk dat het nu echt een keer het moment is, we zitten in een goede flow. En ik denk dat nu dat het moment voor is om misschien een keer 6 op 6 te nemen. Dat we daar sowieso al een beetje meer in organisatie gaan spelen, omdat het op de verplaatsing is. En ik denk als we starten met inderdaad 1 puntje de 0 te houden en 1 puntje mee te nemen, dat het misschien wel 3 kan worden als we daar de kans kunnen afwerken. Dus KSVO gaat op zijn elan door en pakt 3 punten op Torhout zaterdag. Laten we hopen. Kijk, we gaan er zeker voor gaan, ik hoop het. Het zou mooi zijn, de eerste 6 op 6. You know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah. Met het vertrouwen in de spelersgroep na de 2 sterke collectieve prestaties tegen Ham en Doornik. Vorige week nog de 0 gehouden. Ja, dat was nog een keer plezant om een keer de 0 te houden. Je voelt wel dat het vertrouwen aan het groeien is. De sfeer in de groep optimaal is. We zitten met een heel jonge groep, maar dat is niet erg. We komen zeer goed overeen. Kijk, vanavond is het pizzaavond, dus iedereen komt zeer goed overeen met elkaar. We doen geregeld samen een keer iets, ook naast het veld. En je ziet ook op het veld dat we een goede hechte groep zijn. Iedereen wil er 90 minuten voor gaan. En ik denk dat je wel ziet in ons spel en ook de punten zijn erna. Dus het is een zeer leuke sfeer. De jonge gasten pikken alles goed op, groeien ook mee met de groep. En dat is vertrouwen als je wint en scoort. Dan groeit vertrouwen mee. En zeker voor de jonge gasten is dat belangrijk om zo mee te groeien in de groep. Afgelopen weekend maakte 2 doelpunten. Je teller staat nu op 6. Voor het seizoen, voldoet dat aan uw verwachtingen tot nu toe? Ja, het is eigenlijk het seizoen zoals ik het eigenlijk gehoopt had. Ik wist dat ik hier in Oudenaarde heel goed ontvangen ging worden en als mij goed ging begeleiden. En eigenlijk tot nu toe valt dat zeer goed mee. Ik heb 6 goals. Als flankspeler is dat denk ik zeer goed en ik ben daar zeker zeer tevreden mee. Klein pronostiekje? 0-2. 0-2. Oké.